Drukte, volle dozen, volle containers en enthousiaste mensen bij de Albert Heijn. Het was hartverwarmend om tijdens de grote actiedag afgelopen zaterdag vele met gulle hand houdbare producten te zien overhandigen. Een mooi en broodnodig initiatief. Het is een initiatief van L1 eigenlijk. Hè. Dat is het derde jaar dat ze dit nou organiseren. En dat is echt een decemberactie. Zo van iedereen die vult de karren vol met eten voor de feestdagen. En de mensen die bij de voedselbanken zijn, die krijgen daardoor wat extra's. En hoe gaat het in zijn werk? Het is als volgt. Albert Heijn heeft een partnerschap daarvoor met L1, net als Jan Linders trouwens, en de SNS-banken. En die hebben actie van 11 december tot 21 december. En op die locaties kunnen mensen voedsel inleveren. Hoe attenderen jullie deze mensen? We spreken ze allemaal aan bij de ingang van de winkel. Ze krijgen een papiertje mee met het boodschappenlijstje. Want het gaat om lang houdbare producten waar wij maandenlang op kunnen teren. En die mensen die kopen dan wat extra's en geven dat bij ons af en wij doen het in dozen. Hoe komt het dat gezinnen gebruik moeten maken van de voedselbank? Nou, gezinnen die gebruik maken van een voedselbank, dat zijn gezinnen die onder de bijstandsnorm leven. Dus niet die bijstand krijgen, maar onder de bijstandsnorm zitten. En dat komt vaak doordat ze in de schulden zitten, noem maar op. En daardoor gewoon heel weinig budget hebben om van te leven. Wat kunnen wij doen als gemeente om dit probleem aan te pakken? Nou, om armoede aan te pakken is het juist heel belangrijk dat je preventief signaleert wanneer armoede zich kan optreden. Dus dat betekent dat je er eerder op zit als het gaat om huurachterstanden, energiebetalingachterstanden, dat soort dingen. Vooral inzetten op de preventieve signalering van armoede en ook telkens ons armoedebeleid herijken. Doen we nog wel de goede dingen met de juiste middelen. Wat is de verwachting? Hoeveel gaan jullie ophalen? Oh, ik durf het niet te zeggen. Want we staan vandaag op 3 plaatsen in Venray. En dan in Bergen, Gennep en Horst, wat dependances van ons zijn, staan we in 2 winkels. Dus dat zijn echt meerdere containers. Als ik kijk nu al, we hebben hier bij Albert Heijn al vanaf 9 uur 1 container helemaal vol. Dus het gaat geweldig. Wat is uw oproep aan de mensen die zich wel een en ander kunnen veroorloven? Lever voedsel uit uw voorraadkast. Wat u kunt missen, lever dat in bij verschillende inleverpunten. Zodat de mensen voor wie we het doen en die onder de bijstandsnorm leven. Zodat we niet alleen een mooi feestmaal met kerst kunnen geven, maar ook goede maaltijden daarna. Tot en met donderdag 21 december kan iedereen houdbare producten inleveren bij de supermarkten die meedoen met de L1 voedselbankactie. Ja,